Hoi, ik ben Kees Walraven, buurtagent in het Oosterparkwijk. Ik heb inmiddels het jubileum van 40 dienstjaren achter de rug. Ik ben inmiddels 59 jaar, hoop dit jaar 60 jaar te worden. Ik doe het met plezier, dus dat zal het probleem niet zijn. Als de gezondheid het toelaat, dan hopen we nog een aantal jaren eraan te knopen. Nou, we zijn nu in het Oosterpark beland. We staan hier voor het job. Ik zou zeggen het kloppend hart van de wijk. Het jeugdbolwerk was het altijd. Het is nu wat multifunctioneel geworden in de zin van andere bedrijvigheden. Het is heel erg opgeknapt. Je ziet het, de omgeving ook. Het is eigenlijk geweldig geworden. Toen ik hier net kwam was het heel hectisch. Het was haast anarchie. En nou, dat heeft in overleg met de gemeente heeft het een hoop gespreksrondes gehad. Dit is onder andere een keer een vergadering geweest voor een nieuw bestuur. En het bestuur staat binnen. De jeugd die denkt, ja, jullie praten over ons, maar wij zijn er niet bij. Dat komt niet goed. Die hebben ze als het ware gegijzeld, de deuren gebarricadeerd, telefoondraden doorgeknipt. En toen moest de politie komen. En het is allemaal weer goed gekomen, gelukkig. En je moet het ook proberen op te bouwen. In mijn beleving is het een drie-stappen-plan. Je moet zien dat je geaccepteerd wordt. Dan moet je proberen aan vertrouwen te werken. Nou, dan krijg je zelf krediet. Maar het Oosterpark is, ik zeg momenteel, het is zo veranderd, verbeterd. Er zijn zoveel dingen goed gegaan. En het is eigenlijk het haren van Noord, zou ik zeggen. Nou, we zijn hier aan de Vossemaheerd. Dat heeft voor mij toch ook wel een speciale plek. Hier ben ik begonnen als wijkagent. En het speciale ervan was dat dit eigenlijk de eerste plek was die bewoond was. Na 1979, die strenge winter, een hoop sneeuw. De rest in Bijen was in aanbouw, met name hierachter de Framaheerd. En ik heb hier in de wijk Bijen eigenlijk de wijk zien worden wat het nu is. Qua oppervlakte in ieder geval. Er zijn hier en daar wel wat gebouwen tussen gekomen. Maar ja, ik was de eerste wijkagent en de laatste wijkagent toen het fenomeen buurtagent bedacht werd. Nou, dit is ook een oude foto. Er zijn een aantal mensen in beeld. Nou, dit ben ik, een aantal jaren geleden. Nou, dit is een Vietnamese meneer Trang, als ik het nog goed heb. Dat was een van de bootvluchtelingen die in Bijen geplaatst werden. En de Amkemaheerd, dat was toen klaar bij, dus achter de sporthal. Het was een heel nijver volkje. Mensen wilden eigenlijk geen uitkering, want ze zeggen, nee, geld prima, maar we willen ervoor werken. Dus het was een heel nijver volkje en we hebben er hele goede herinneringen aan. In de loop der jaren is die stad ook zo veranderd, uitgebreid. Het blijft een mooie stad. En ik ben geen Groninger, maar ik voel me wel Groninger inmiddels.